Welkom bij Scheldemondig, het programma over mensen met een passie voor Zeeuws-Vlaanderen. En vandaag heb ik zelfs koninklijk bezoek bij me. Welkom. Nou, dankjewel. Stel je eens even voor, de visserijkoningin, garnalenprinses. Ik ben heel benieuwd. Ik ben Lisette, ik ben 21 jaar. Ik woon in Bresjes. En ik ben de visserijkoningin. Ik ben afgestudeerd als verpleegkundige vorig jaar. Ik heb 8 maanden thuiszorg gewerkt in Bresjes en ik heb sinds kort een carrière switch gemaakt. En ik werk nu fulltime bij de afslag in Bresjes in de horeca. Ah, oké, leuk. Ja. En jij? Ja, mijn naam is Claudia. Ik ben 21 jaar. Ik ben garnalenprinses dit jaar en ik werk in een strandhotel in Katzandbad. En daarnaast doe ik wel eens fietsen, mountainbiken. En ik hou heel erg van muziek en ik speel in een orkest. Nou, dat is hartstikke leuk. Ja. En hoe zijn je nou tot deze rol gekomen dan? Ja, we zijn hiervoor gevraagd en het is dit jaar ook de jubileumeditie. Dus het bestaat dit jaar 65 jaar. En aangezien dat wij tweeling zijn, vonden we het wel... en ja, wij natuurlijk als koningin en prinses het visitekaartje van de visserijfeesten zijn, vonden we het wel leuk om ons als tweeling te vragen. En wij waren natuurlijk ook gelijk heel erg enthousiast erover. En hoe is deze rol dan gekomen, de visserij en de garnalenprinses? Ik ben ietsje ouder, 5 minuutjes. En op die manier hebben we gekozen dat ik de koningin ben en Claudia de prinses. Ah, oké. Nou, dat is probleemloos verlopen. Ja, alles gelijk duidelijk en alles gelijk, ja. En dan toen zijn jullie gekozen en wat gebeurt er dan? Hoe gaat dat? Hoe krijgen jullie die rol toegedeeld? Nou ja, dan is dat gewoon aan ons verteld en dan zijn we een keer naar de vergadering geweest waar alles een beetje duidelijk werd gemaakt. We hebben het draaiboek gezien wat allemaal van ons verwacht wordt. En ja, dat is wel allemaal heel snel op zijn plek gevallen eigenlijk. Dus ja. Ik ben het vrij lang geheim moeten houden, wist ik zelf al vrij lang. Dat was best wel spannend, ook lastig voor ons af en toe. Was wel leuk. Maar het is gelukt en ik dacht dat het 6 april was, zijn we officieel voorgesteld. Met speciaal genodigde was er een avond eigenlijk. En toen hebben we het overgenomen van de toenmalige prinses en koningin van de afgelopen 2 jaar. En ja, die rol die je nu hebt, hè? Wat moet je dan allemaal doen? Ja, er zijn verschillende taken. Op de vrijdag dan is het de mosselmaaltijd en dan worden we officieel, ja, dus de openingen worden we ook officieel nogmaals voorgesteld. Dan is het ook loodjesverkoop en een uitreiking en zo daarvoor. De zaterdag dan doen we een hele rondrit door Bresjes met een karretje en dat is ook wel heel erg leuk. En dan stoppen we ook bij het bejaardentehuis Hogeplaten. Dan gaan we daar ook langs. En dan heb je nog de wimpeluitreiking. Dat is zeg maar een beetje terug naar waar de visserijfeesten dan eigenlijk vandaan komen. En dan moeten wij ook samen officieel doen. En de zondag? Is er ook nog iets bijzonders? Op de zondag worden we nogmaals rondgereden, ook weer met het muziek. En dan is er 's middags ook nog een grote uitreiking voor de wat grotere prijzen. Dat is dan 's middags. Een heel druk programma dus eigenlijk. Ja, het zit vrij vol. Ja, leuk. Ja. En voordat de visserijfeesten beginnen, heb je dan ook een bepaalde functie? Nee, eigenlijk dit natuurlijk. Een beetje reclame maken, een beetje laten zien wie we zijn. Maar nee, verder is er voor ons voorafgaand weinig te doen. We moeten natuurlijk een beetje weten wat van ons verwacht wordt en dat weten we ondertussen redelijk goed. Maar verder niet veel verplichtingen. Ah, oké. En dit is dan jullie officiële outfit die jullie gaan aandoen? Ja, dat klopt. Of hebben jullie nog andere zaken? Ja, we hebben ook nog een iets comfortabeler jurkje. En na de officiële gedeeltes dan kunnen we dat aantrekken. Maar dat is ook dezelfde kleuren. Ik in het rood en zij in het blauw. Leuk. En dan, jullie worden dus de hele tijd zeker gaan jullie dus rondrijden in een karretje. Gaan jullie dan zelf rijden? Nee, wij zitten gewoon achterin en dan wat Lisette net zei met het muziek ervoor. En dan gewoon een soort optocht. Oh ja, natuurlijk. Ja. En dus jullie zijn natuurlijk volledig de dagen van de visserij dan bezig met jullie rol als visserijkoning en prinses. Klopt. Of heb je ook nog een beetje vrije tijd waar je verder kunt feesten? Nee, we hebben gelukkig ook nog wel vrije tijd. S'avonds is er een bepaald programma tot bijvoorbeeld 1 uur of 10. En daarna zijn we ook gewoon vrij om met onze vrienden lekker te gaan feesten.
Leuk. Ja, zeker. En ja, hoe beleven jullie nou dit allemaal eigenlijk? Ja, op dit moment hebben we er heel erg veel zin in, maar ja, we hebben het nooit meegemaakt. Dus we kijken wel heel erg uit naar wat er komt. En ja, we hebben het er ook wel een keertje over samen en thuis en zo natuurlijk. En ja, iedereen kijkt er wel gewoon uit. Maar hoe het echt gaat zijn, dan kunnen we natuurlijk pas vertellen wat we allemaal meegemaakt hebben. En heb je het ook allemaal overgenomen van de vorige? Heb je dan ook echt kunnen brainstormen, zeg maar, hoe hun het hebben gedaan? We hebben wel een keer overleg gehad van, hoe hebben jullie het gevonden? Maar in principe gaan we er samen gewoon heel erg open in. En hebben we zoiets van, we laten lekker op ons afkomen. Nou, dat is natuurlijk ook heel mooi. Ja. Jullie zijn niet zenuwachtig? Nog niet. Nog niet. Dat komt wel tegen die komt tijd. vanzelf. Een beetje gezonde spanning. Ja. Ah, nou ja, leuk. Dan wens ik jullie heel veel succes. Dankjewel. Dankjewel. En ik hoop dat jullie heel veel plezier hebben in jullie rol. Ja, dat gaat En zeker goed het is voor komen. 2 jaar, hè? Voor Klopt. 2 jaar, klopt. Ja. En dan zijn er nog speciale dingen die eigenlijk gedaan worden bij het 65 jaar bestaan ervan? Nou, er zijn hele leuke artiesten die dat komen. Snolle Wolkers bijvoorbeeld. Ik weet nog goed, van vorig jaar heeft er een mooi feestje van gemaakt. Dus ik hoop dat dat dit jaar ook zeker weer gaat gebeuren. Ja. Ja, verder iets meer artiesten dan normaal. En zoals altijd een groot vuurwerk, maar gewoon ja, net iets meer dan andere jaren. Ja. Ja, het is nu wel een feesteditie eigenlijk, hè? Zoveel Klopt, jaar. absoluut. En het verandert ook elke keer weer. Dat is fijn. Ja. Oké, hebben jullie zelf nog iets te vertellen wat jullie graag aan deze mensen die allemaal zitten te kijken willen horen? Nou, ik zou zeggen dat ze zeker allemaal moeten komen. Dat er voor jong en oud van alles te beleven is. En allemaal hartstikke, ook straatartiesten en zulke soort dingen. Grote rommelmarkt, braderie. Echt voor iedereen is het wel iets. Kermis natuurlijk niet te vergeten. En dat het weer, zoals elk jaar, een hartstikke leuk feest gaat worden. Niks aan toe te voegen. Nou, Ja, heel mooi gezegd. Nou, dat is inderdaad mooi verteld. Nou, dat vond ik inderdaad een hele mooie afsluiting. Heel helder. Het is gewoon een feest voor iedereen. Absoluut. En ik hoop dat jullie een hele leuke tijd tegemoet gaan. En dan wil ik jullie ook hartelijk uitnodigen natuurlijk 3, 4 en 5 augustus. Dan zijn de visserijfeesten. Ik vond het heel leuk samen met de visserijkoningin en de garnalenprinses. En ik ben blij dat ik het heb mogen ontmoeten. En dan tot de volgende keer.